Podcast. De Engelsen zeggen omelet, wij zeggen omelet, de Duitsers zeggen omelet met dubbel T. De Spanjaarden noemen het een tortilla en de Italianen een frittata. Ja, goed, het enige wat van belang is, is of die mooi uit de pan komt en niet te droog is. Daar maak ik me een beetje zorgen over, want ik heb hier maar twee pannen die eigenlijk allebei niet het juiste formaat hebben. En gas dat alleen maar hard kan en niet zachtjes. En dat is toch wel wezenlijk voor een omeletje. Maar we gaan het proberen. Ik begin met de aardappelen. Die heb ik daarnet al gekookt. Zo, nou, dit is mooi, hè? Die gaat er ook in. Zaadjes bij je inbelen, hè? Dan moet je dat van heel erg scherp houden. Deze pomodori. Allerlaatste. Ja, hij was lekker, hè? Ja. Dat klinkt van genoeg. Eerst de ui, dan de knoflook, dan de aardappel, Spaanse peper, courgette, tomaat, champignonnetjes. Dan gaan de eieren eroverheen en dan dienen we het op met wat geraspte pecorino. Ik heb bedacht. We maken een klassiek omeletje, serveren de vulling ernaast en we maken de tortilla frittata, met die hele keur aan lekkere groentjes. En als die nou niet goed uit de pan komen, dan hebben wij nog die klassieker. En dan serveren we de vulling ernaast. Dan is dit een pannetje voor het kleine omeletje. Deze voor de tortilla. En in die grote bakken we de groenten. Aardappeltjes erbij. Even de tuin erbij. En
En die champignonnetjes, die kunnen er nu ook wel bij. Zet ik deze pan even weg. Ziet er allemaal goed uit. Dan beginnen we nu dadelijk met het klassieke omeletje. Zorgen dat de olie goed de bodem bedekt. Dan moet je heel voorzichtig doen. Dan moet je dus het moment dat de randen gaan stollen, dat is nog niet helemaal, het moment is nog niet daar. Je ziet hier de randjes stollen. Moet je dus zorgen dat het wat niet droog is. Kans krijgt om droog te worden. En dat gaat relatief snel. Zeg je dat hier bijna. En er zijn mensen die het lekker vinden als ze niet helemaal het midden nog een beetje. Beetje zacht is. Zo maak je een klassiek omeletje. Eigenlijk ging je iets te snel, maar dat komt door dit harde gas. En dan, wat je dan doet, is wat van dit erbij doet. Van de aardappel. Eén helftje. Zo. Dan rasp ik er wat kaas overheen. Je moet wagenwijd open doen, want het is een hele grote. Heftige jongen. Lekker hoor. Ja, hè? Heel lekker. Beetje extra vet nodig voor het ei. Om mooi uit de pan te komen, want dat vind ik toch eng. En dan gaat nu het ei erbij. Picasso zei altijd, die had een omelet. En die is dus naar hem genoemd, omelet Picasso. En die omelet die staat dus een uur op het vuur. Ik heb hem ooit nagemaakt. Een uur lang. En dan moet je niet aanzitten. Afblijven. Gewoon een uur wachten. Ja, dat kan dus niet, want als ik dat hier zou doen, dan wordt die veel te droog. En een omelet moet toch ook een beetje, ja, een beetje zacht zijn. En nu moeten we dus geduld betrachten. Klokken. Nou, 10 minuutjes weer even kijken. Soms moet je gewoon inventief zijn. We hebben er even een tegeltje onder gezet. Anders gaat die onderkant veel te hard en dan komt die er geblakerd uit en dat wil ik niet. En nu is hij al heel mooi aan het stollen. Dus nog 5 minuutjes. Even spieken.
die steen doet zijn werk wel. Ik rasp er vast wat kaas overheen. Beetje grof. Groffer dan de vorige. Goeie rasp. Nou. Heer, sta me bij. Jo. Mooi. Heel mooi. Vel. Totaal anders. Alsof je twee verschillende gerechten zit te eten. Dat is heel gek. Ik heb heel vaak omeletten gemaakt, maar ik wist niet dat het verschil zo groot was. Die andere is lekker dan. Wat is hier anders aan? Hij is ietsje te droog, vind ik. Maar dat is niet zo heel erg. Die andere was wat verfijnder. Die zag er verfijnder uit. En dat, zo smaakte die ook. Maar dat wil niet zeggen dat deze niet lekker is hoor. Dit is echt een hele goeie voor onderweg. Dus morgenmiddag gaan wij hier veel plezier aan beleven. Hapje? Nee. Ik hou het bij die andere. Dankjewel. Toch wel lekker. Ja. Oké.